Bij het ongeluk op 21 maart 2014 kwam de 10-jarige Eersa de Bruin om het leven. Van dat leed had de rechtbank wel echt, maar dat valt SC Twiesel net onder te rekenen. De rechtbank komt tot het oordeel dat voor de sportclub niet voorzienbaar was dat de dugout voor het ongeval op 21 mei 2014 in zodanig slechte staat verkeerde dat deze zou kunnen instorten en dus gevaar kon opleveren voor gebruikers. 2 weken geleden eiste de officier van justitie €10.000 boete, maar dat is nou van de baan. Daar is SC Twiesel tevreden mee. Elsen en Wit nou weer onthouden is en en dat is de hoop van het bestuur van de vereniging, dat onder de strafzaak in elk geval een streep zetten worden kan, zodat Elsen in vierde kan bijvoorbeeld maar het verwerkje van rouw of maar het maatje van plan en dat de strafzaak afsluiten worden kan. Want het had er wel ingehakt. Deze zaak had al een paar hier als een wolk, een hele donkere wolk boven de vereniging hong. De heitemem van het slachtoffer bent teleurgesteld over de vrijspraak. Ja, de families zijn ontzettend teleurgesteld en verdrietig. Zij snappen het eigenlijk ook niet. Ze zeggen van wij zijn ons kind kwijt. Wij hebben levenslang, gaf de moeder van Eersa zojuist nog aan. En de voetbalvereniging die gaat vrij uit. Onverkwikkelijk voor ze? Zeer onverkwikkelijk. Ze hebben een lange weg afgelegd en dan ga je natuurlijk uit van een veroordeling. Dat ook een rechtbank inziet dat deze voetbalvereniging, of het nou vrijwilligers zijn of niet, deze voetbalvereniging wel degelijk wist dat die dugout een gevaar vormde. De nijbesteeden zullen daarom het OM vragen om in heger beroep te gaan.